Trijeling gie de sloophammer in 42 vertutte hierwennings in de najoorlogse volkswijk Stadsweide in Hilpen. En dit is wat er van weerom kwam is onder andere van de IJsselmar. 54 hier- en keerpwennings. En ja, eerlijk is eerlijk, het onsjen had wel wat van bungalowpark Ezonstad bij Dongeradiel. Ja, dit is onder architectuur gebouwd, zeggen ze. Dus ja, ik vind het niet verkeerd aan de gevels te zien. Het is een beetje Amsterdams, Volderdams een beetje. Het is meer van de verrassing dat mensen zeggen van... Goh, wat bijzonder dat deze nieuwe wijk, met de aansluiting op de orde en de oergang naar de oude nieuwe wijk die je leidt, dat dit hier nog gerealiseerd is. In tijden van crisis is dat in die opvallend. Mij vanwege een flinke poederjild vanuit Europa had wenningcorporatie Woon Friesland de stadsvernijing van Hilpen uitvierd. Daarbij is het oude stadsgezicht als voorbeeldnaam. Totale kosten 15 miljoen euro. Vanmiddag wie de officiële oplevering. Een feestdag, ook van Louis van Lierde. Hij is een van de oude bewoners die het weerom keert in Stadsweide. Centrale verwarming, hè? Dat op de eerste plaats. Ruimer. Een grotere tuin. Geen voortuin? Ik had een voortuin, maar nu dus niet. Maar die heb ik erbij gekregen in de achtertuin. De oren naar de metamorfose dworren ze wat zien hier. Vanwege kritiek van bewoners waren de plannen in de beginfase al aangepast. En dat had vertuten dien. Dat kan je niet vergelijken met nu meer. De meeste hielpers waren, oh, dat is niks en dit en dat. Maar nu lopen ze rond en zeggen, nou, ja, is wel iets moois.